welkom terug by die Wilderpool Reaction Channel. Maar as ek kinders kyk, ek het sommer besluit om nou nog een te doen. Dan weet ek, daar is ten minste content om te upload. Vir julle wat het geniet. Baie dankie vir die nuwe subscribers en baie dankie vir die likes man. En vir die comments. En ja man, ons doen die ding. Weet jy. Maar kyk hier, ek het gesien Giga het gedrop. En ek dink ek het op ek al op 'n song van hom. Ek weet nie of ek al op 'n song van hom reacted nie. Maar okay, daar is die puntie, you know. Dis Giga featuring Matthew Joyner. Because hoor wat hier sê my bro. Whoa, yo, night. Wat die man? Whoa, yo, night. Sê my wat de pijn voelt, say no, yo, night. Ik is kwijt, no, ze zeg, oh, my kwijt. Als ik niet meer like, oh, bij die. Ondo, net die. Moet niet op mij zijn, als ik blow, yo, night. Ik dacht een week, bro, overtime. Ik mezelf een beter overtime. He say no, sus, you can quote this. Ik kan nou die OS, moet mij notice. Bang hij aan de bowlers, jealous overs. Vamos harder. Wacht, kom ik rewind het weer terug. Wacht. Moet mij notice. Bang hij aan de overtime. He say no sus, you can quote this. Ik kan nou die OS, moet mij notice. Bang hij aan de bowlers. He said no sis. Quote this. Ik ga nou die OS, you better notice. Haha, shout out Giga my bro man. Jealous overs. Vamos harder hout us, jealous no cuss. Wat? Bang hij aan de bowlers, jealous overs. Vamos. Oh, bring hy aan 'n bowlers, julle is over, so hy aan 'n shots. Jy kan maar shots, jy kan maar gooi na my kant toe, is fine. Julle is overs. Nou, shout out Giga. Vamos harder hout us, jealous no cuss. Say wat op die throne sit. Julle wil mos harde hout is. Julle is nou kus. Waar is 'n kus? Here Giga. No cuss. Say wat op die throne sit, voor die motor. Niemand ga je nou mis, mensen voten. Zwaar om te proces, kijk je code. Die gaan aan je throat zit, zij gaat bloten. Whatever you approach us, jullie noted. Die fire wat ik nou sput, cannot go chip. Kijk uit ze me notice, ga daar je focus. Thuis me niet een nadeel als je saus is. Nee, ik kan niet nou rust, blijf gefocust. Deze als ik nou fris. Ik moet nou weer teruggaan. Ik moet nou weer teruggaan. Zij wat op die throne zit, voor die motor. Niemand ga je nou mis. Zij wat op die phone zit, voor die motor. Mensen voten, zwaar om te proces, kijk je code. Die gaan aan je throat zit, zij gaat bloten. Whatever you approach us, jullie noted. Die fire die gaat in jou throat sit, hy gaat blouten. Wat sê die man nie so my broer? Wag. Ze voten, zwaar om te proces, kijk je code. Die gaan aan je throat zit. Zwaar om te proces, kyk die code, die gaat in jou throat sit. Zij gaat bloten. Die gaat blouten. O, so wat hy basis bedoel is, maar net als dat hy nou sê, jy gaan het moet kou, jy gaan het moet sluk. My broer, wat gaat aan wat allemaal net mekaar dis? Of miskien dis, die man is, of ja. Whatever you approach us, jullie noted. Die fire wat ik nou sput, cannot go chip. Kijk uit ze me notice, ga daar je focus. Thuis me niet een nadeel als je saus is. Nee, ik kan niet nou rust, blijf gefocust. Deze als ik nou fris, kijk me nou mis. You don't need to know shit, but just know this. Ik het aangehouden, but voor ik nou is. Nice. Whoa, yo, night. Zeg mij wat de pijn voelt, say no, yo, night. Ik is kwijt, no, ze zeg, oh, my kwijt. He's personal. Als ik niet meer like, oh, bij die. Ondo, net die. Moet
money op mijn chains als ik blow jou naai. Ik had dat gefake bro overtime. Het mezelf beter overtime. Ja, ben ik je dat geweek, maar waar ik nou is, klom tijd en gezet in die music wat me gebouwd. De zoeken voel ik er blij voor alles wat ik nou het. Onthou net, wie was daar toen ze wel opgehouden. Onthou net, toen het gerind het, wie voor jou onthou het. Dit je lauwers, ko ouwens, hulle wel afbreek wat ze gebouwd. Door hulle carrières gestak het, wie moet hulle... Weet julle wat, hij is waar, hij is zo waar wat Joyner sê, né? Ik was een keer, een paar jaar terug, was ik een keer bij een winkel, is een shop, of wat noemen mensen het, is een takshop geweest. En die, net voor ik gekoop het, zag die over die owner van die takshop, zak af, ik denk het is Lighty of een ding. Zij kan niet wel afbreken wat ons bezig is om te bouwen. En dat heeft nou nog bij mij gestiek. Like, en mensen is actually geneigd om het te doen, you know. Wat, like, hulle breek af wat zij nog heel tijd bouwen. Hoe breekt zij iets af wat, like, joh, mijn broer, ons wij kan zo hard samen aan die ding. Maar zij wil het gewoon afbreken. Shout out met you, Joyner, mijn bro. Getouwd, en als ik er wel afgesouwd, mijn broer en dan kon ik maar. Nou wordt de man gezet, nou wat zijn moves maakt. Weeskap op mij rug, ik zie Afrikaans toepak. Ik is een lid, nou wel focus, ik freakers kennis. Richt waar die landskit met kaarten, nou wat ik op in mippers. Ik als mijn big dogs compared, zie je pussykitters of faritas. Fok rippers, hulle weet wat op bias, ik op het trikkers. Met bloemen gaat ik zieke in naar kreeg het. Toch, mensen flow. Ik wil niet zo excited raken, maar ik like net die, ik like Joyner's deliverance. Like hij. En even Giga se flow ook. Even Giga se flow ook aan die begin. Like het was klas. Wat het Joyner hier gesê? Wat op bias, ik op het trikkers. Met bloemen gaat ik zieke in naar kreeg het verlippers. Of als richt waar die landskit met kaarten, nou wat ik op in mippers. Ik als mijn big dogs compared, zie je pussykitters of faritas. Fok rippers, hulle weet wat op bias, ik op het trikkers. Met bloemen gaat ik... Dog, hoor, hamen hier. Jach. Zie je pussykitters of faritas. Fok rippers, hulle weet wat op bias, ik op het trikkers. Met bloemen gaat ik... Kijk, jij mensen zei je pussykitters of een rettes. Een rot, een red, een snitch. Wat zei je nog hier? Fok rippers, hulle weet wat op bias, ik op het trikkers. Met bloemen gaat ik zieke... Oh ja, en ze like, als je pussykitters of je ze red/snitch. Zo fokkie rappers, hulle weet wat gebeur als ik op het trekkers. Shout out Joyner, my bro. Na kreeg het verlippers, of als ik frikkers van het zoinen, die beste rapper figures. Wow, jou naai, original version van een oude lijn. Oorsus, ik maak jou binnen oop soos Moses. Maar dis die rooisie wat dat is in jou dosis. Sy try nou sê dat ek sit doos. Ek lei die volk, sy bly my volk. Wow, wat gaat die in? Ja, dat giga, my bro. Oop soos Moses, maar Of als ik frikkers van het zoinen, die beste rapper figures. wow, jou naai, original version van een oude lijn. Oorsus, ik maak jou binnen oop soos Moses. Maar dis die rooisie wat dat is in jou dosis. Sy try nou sê dat ek sit doos. Dog, Emily say I line repeat nou nie, my bro. Yo, giga. Oude lijn. Oorsus, ik maak jou binnen oop soos Moses. Maar dis die rooisie wat dat is in jou dosis. Sy try nou sê dat ek sit doos. Ek lei die volk, sy bly my volk met 'n verlepte doos. As ek verby die kinders loop, bly hulle nekke twis. En hulle raak skielik nat soos gelekte doos. Sy sien ek, sê maar niks oor die pas, wie is niks, is klaar. Owens beef, hulle soek net 'n reaction waar. My vel juk, as ek dink aan my ex, se maar. Julle naai is moenie kappe, sit die sukkie, dis die kakke, sit die sukkie, moenie soek as aan die ussie. Wie ook al my nou verlaat, ek gaan nie vir jou missie. Geef vir jou wel 50, al steel sy net my punkie. Nice. Wow, jou naai. Geef vir jou 50. Al steel jy net my punkie. Ik denk hij dit geflip. Ja. Ik denk hij dit geflip. Soos like, ik denk die saying is...
Ja, mens geef vir jou die pinkie, maar dan vat sy die hele hand. Of dis hoe twyfel ek aan nou aan hy saying? Ja, miskien is dit so. Miskien het hy net geflip. Geef jou die 50 af, vat sy net die pinkie. Sê my wat die pyn voel, sy know jou naai. Ek is kwaai, nou sê sy go my kwaai. As jy nie my like, oh by die. Ondo net die, moet nie op my trains as ek blow jou naai. Ek het dat gevek broe overtime. Het myself verbeter overtime. Nice shout out Giga, shout out Matthew Joyner, hou by die. Dis Walden Pori, ek moet nie vergeet om te subscribe. Moet ook nie vergeet om te like. Kom ons kyk of ons die video tot by 50 likes kan kry. Daai is die move. Kykie, sê vir my in die comments as daar enige beef is wat eintlik aan die gang is nou. En ek weet nie, ek was besig vir 'n week of 2 gewees en ek het nie baie tyd gehad om research te doen nie. Maar dis 'n kwaai song. Oh no. Vir wie ever vir Giga kwaad gemaak het, ek dink jy voel hy. So hou by die my bro, hou by die. Dis die my ma se kinders.